Ik weer heel lang als kwastzuster van Sjoerd. Sjoerd wie met mijn zuster Joukje trouwt. Joukje is in 97 overleden. En die had bedacht dat je maar een camping komen moest. Het bedrijf bestaat uit gedeeltelijk akkerbouw en gedeeltelijk camping. En dat is een boerencamping, maar net heel goede voorzieningen. Wij binnen in 2000 trouwd. En ja, sindsdien dat ik het dus maar Sjoerd. Hoe is de klik tussen hem te jaren dan zo kwam? Nou, Dat had hem om mij hoor. Dat mijn vrouw Joutje bestoor. Dan heb ik even nog mijn hinderszoon van Bostel gebloven. Of ziekest eventueel van oren metgezet. Nou, en dat op beginnen zien dat iedere uiteindelijk kon dat drukken. Die ik alleen nog bij toen allemaal weer stond. Ik zei van nou, dit weddenbol naar welke gooien. Dan hoef ik net weer naar je familie te leren. Dat is voor mij onmogelijk. En dat nog te evenaren beteert. ja, hij moest wel aanhoren. Ik moest ontzettend wennen. Het idee is zwager. Hij heeft nooit bezonnen als een toekomstige echtgenoot natuurlijk. Maar het is ervan komen en het is prima. Hoe is het om een camping te runnen? Nou, dat is wel een leuk tijdsverdrijf eigenlijk. Het hoort je bij de les, je hebt contact met mensen. Internet gebeuren begint je wat eigen te worden. Dus het verdot eigenlijk wel best. En daarom vinden wij, tenminste ik zelf, het niet spietig dat we ermee ophouden. Maar dat zijn tijden en tijden. Dus op een gegeven moment hebben we gezegd van nou, dit mag toch maar laten hier. Al met al, het weer goed, maar dikke stappen.